niet zonder sport, hè, dacht je? Nou, absoluut niet. Nee. Maar we dachten een beetje of jullie kunnen gaan aerobicen of lekker een beetje ontspannen tai chiën. Aan jullie de keus. Tai chi, hè? Dat is natuurlijk wel echt van hier. Even helemaal zen worden. Ja, even zen. Het is net een condoom wat jij hier om hebt. Dat is wel een veelgemaakt geintje in de slaapkamer. Ja, is dat zo? Ja. Even over die condooms. Het is echt de grootste inkopper aller tijden. Maar hoe zit dat nou in het Olympisch dorp? Gisteravond waren ze er ineens. Ja, een beetje aan de late kant. Beetje laat. Maar beter laat dan nooit. Ja. Nee, is het echt zo? Ja, iedereen zegt het. En iedereen denkt dat het dan het begin wordt uitgedeeld of zo. Maar dat hebben wij niet meegemaakt. Gisteren lagen er ineens condooms. Het zijn niet zomaar condooms. Het zijn gouden condooms. Kapie dus. Jongens, waar laat ik jullie zitten tegen de boom hier neer? Ja. Ik heb niet het idee dat hier veel gestolen wordt. Ah. City when the air is so thick and opaque. I love her to see everybody in short skirts, shorts and shades. I like it in the city when two worlds collide. You get the people and the government, everybody taking different sides. Shows that we ain't gonna stand shit. Shows that we are united. Shows that we ain't gonna take it. Shows that we ain't gonna stand shit. Shows that we are united. Of my world. Yeah. Of my world. Met mijn been. Of my world. Nou, we kunnen niet echt tai chi'en. Nee, het is losgebarst. Dus onze levensenergie is nog niet helemaal in balans. Maar hoe zit het na deze Paralympische Spelen met jullie levensenergie? Maar moet ik zeggen dat zoveel mensen in een stadion die naar jou komen kijken, dat geeft wel levensenergie. Ik snap dat jij een beetje teleurgesteld bent dat je niet die begeerde gouden plak hebt gehaald. Maar over het algemeen in zo'n stadion, in zo'n ambiance, sporten en op het hoogste niveau sporten, dat geeft absoluut een heleboel energie voor nogal 5 spelen. Maar wat is nou eigenlijk het verschil, denk je, tussen jullie en Maarten van der Weijden, die ook een ziekte heeft overwonnen? Ik denk dat het een heel groot verschil is dat hij stond daar op het hoogste treetje, ondanks die kanker. En dat wij hier staan mede dankzij die kanker. Ik bedoel, als mijn benen niet af was gehad, was ik nooit de Paralympics niks te zoeken geweest. Nee. Ja. Dus, en dan maakt het in principe voor de beleving niet uit. En voor de sport maakt het ook niet uit, maar... Jullie missen een been. Ja. Dat lijkt mij heel irritant. Tegelijkertijd zie ik ook wel dat je daar veel mee kan. Ja. Waar ligt voor jullie dan een soort van grens? Wanneer ik iemand gehandicapt heb, ik noem haar of mij niet gehandicapt. Misschien een beetje denial, maar whatever. We zijn het wel, maar we voelen het niet. Ik denk wanneer je je als gehandicapt echt moet gedragen, of gedraagt en je er echt aan toegeeft, dan ben je gehandicapt. Het lijkt me pas echt erg als je gehandicapt bent en je ook gehandicapt voelt. Ja. De eerste keer dat je zo'n sportprothese omdoet en je kan weer rennen, hoe voelt dat? Ja, het is heel onwerkelijk. Je leert ook niet zomaar, zeg maar. Toen kon ik niet zo rennen zoals nu. Maar het is wel, als je op het moment dat je dat doet, weet je wel van... Ja, dit wil ik doen. Dit is het, zeg maar. Het is, weet je, het cliché van you don't know what you've got till it's gone. En toen ik 12 was en je been wordt geamputeerd, zeg maar, dan... Het is, je neemt heel veel dingen, rennen zeg maar, dat kan je al vanaf dat je zeg maar kan lopen. En het is zo gaaf om dat dan weer te kunnen. En dat was, ik denk, voor jou en voor mij ook alleen maar van, oké, ik kan dit nu, maar dit moet harder. Dit moet veel harder. Maar toen ik 10 jaar geleden zeg maar er voor het eerst mee aangreep, ik wist niet eens dat die zwarte voeten bestonden. En toen kreeg ik er eentje
die dag ook op een clinic, zeg maar, met de Amerikanen, kreeg ik hem onder. En ik had echt zoiets, wauw, wat een kick. Ik kan weer rennen, zelfs voor mijn amputatie. Ja? Ja, dat was voor mij echt die kick. En ik was zo blij dat ik dus nooit een rolstoel of een zitsport ben gaan doen. Ik vond het echt heel leuk om even met jullie te touchen. Ik dacht, oh, het is veel te vroeg, maar ik ben wakker. Het helpt, hè? Het helpt. Het helpt echt. Zullen we nog een beetje touchen? Het is droog. Ja, laten we het benen nemen. Oh, hier, neem je. Jij is even lekker op je eigen mensen. Ja.